Ik vind WOW Friesk een machtige dag voor het Friesk, voor het onderwijs, voor de bijnaopvang. Omdat het passie en verbinding houdt. Mensen krijgen er energie van. Nou, zo om die heen, hierachter de Bittler, fantastisch gebouw. Wij zijn hier altijd wanen met cultuur en van alles organiseren. En ja, WOW Friesk, die heb je gewoon niet werken, want wij zijn gewoon Friesk. Wat nieuw is aan het curriculum is dat het net meer alleen nog over taal gaat, maar het gaat over meer. Dus cultuurbewust wezen, taalbewust wezen en het mooie taalexpressie. En dat je zo'n soort meer ingangen verschallen om met het Friesk aan de gang te gaan. Om Friesk een betuttingsvolle basis te jan. En dus ex-squallen die misschien wat minder met het Fries doggen ontnota. Dat die echt mooie hekjes krijgen om met het Fries aan de slag. En wat ik net onbelangrijk vind is dat ik een domein aandacht besteed wordt aan de Frieske historie, de Frieske geografie, maar ook de Frieske cultuur zelfs. Nou, in het nieuwe curriculum staat taal en cultuur centraal. En als dan iets aan het dorp is, ja, dan ben je midden in de cultuur, in de Frieske cultuur. Ja, en WOW is voor mij ook een beweging. Waar mensen naar binnen komen die al hier met het Fries kunnen gaan willen. En ja, dat gebeurt hier. We zetten die beweging nou echt weer in gang. Ik ben daarna naar workshop zien geweest. Dat weer vervolg eigenlijk op de inleiding hier. Dat ging over het taalplan Friesk. En de nieuwe kerndoelen. Dat vond ik een hele leuke leuk vervolg daarop. Hoe we dat op squalle tapposten kennen. Ik ben west naar de werkwinkel taalonderwijs integreren met Spoor 8. Wij hebben Spoor 8 broekwijpskwallen en wij zijn een IPC-squallen. En ik ken eigenlijk gewoon gelijk Frieske lessen volgens de IPC eigenlijk. Mijn werkwinkel ging vanmiddag over gaan vooral naar boeten. Want heel mooi na je onderzoek laat zien dat bij boeten oors watje en vooral op natuurrijkere plakken gebruiken ze meer taal, meer woorden, meer zin en ze gebruiken ik oorentaal. Ik heb een workshop volgen over mijn band boetentaal en hoe dat de taalontjouwing verbetert, vergroot kan. En wat ik daaruit meeneem is denk ik toch vooral dat het net ingewikkeld is om heel effectief met dwanten te wezen, met band en met taal. Maar door dit doe je weer leuke ideeën op, inspiratie op en dan kan ik er weer mee verder. Nou, ik vind WOW Friesk een prachtig evenement, want we hebben alle mensen bij elkaar die iets hebben met de Frieske taal en die het hebben voor het Friesk, om met elkaar het Frieske onderwijs nog beter deel te zetten.